Er is hier en daar al werk verzet op buitenplaats het Vliert bij Wietmarsum. Sterker nog, er staan al een aantal huizen. Maar er kan meer bij. Want nota kan dat net van de groen, omdat de banken er geld in stekken wonen. Maar ook in er oren geldzitters voen. Nou, ik heb een aantal sterke partijen gevonden die met mij dit verdere project opzetten. Het dorp is blij met het nijs. Ja, wij vinden dat geweldig goed nice, want het zegt er net naar uit dat het nog slagjes zo. Maar toen Gerke Juster vertelde bij ons op dwarsbelangvergadering dat het toch gebeuren gaat. Ja, geweldig. Zondag huisje straks. Dat is heel goed nice. De plan binnen wel op 1 punt veroren. Wij zijn bezig met de verkoop van de woningen en dan kon ze eventueel in de verhuur opgenomen worden. Maar wij houden nu de woningen, de 59 woningen in eigen beheer en dan zal Hogeboom Vakantieparken zal de verhuis verzorgen. Het werk wordt dient terug Jorritsma Bouw en Bureau Oranje Woud. Daarbij werk meestal maar een beheining inzet. Juni Takamier met alles kleerwijzen.